Goedendag. Hoi. Wat is dit een mooie bennenwijn. Ja, prachtig hè? Ja. En keurig prachtig. Ja? Mooi op hechten. Aha. Ja. Is Maar dit- wat erin loopt is echt heel mooi hè? Ja, hè? Mooi begin. Ja, zeker. Dit is Mare. Dit is mijn beppencezer. Ja, wij hebben van zijn met draaien beppenzezers gekregen. In juni, in juli en in september. Dus ik ken mijn lol wel op. En heeft ik alle drie zo'n mooi bennenwijn? Nee, deze binnenwijn is van mijn zuster, van mijn jongste zuster. En die en mijn haar ben. Toen was ik er eigenlijk altijd wel een beetje jaloers op natuurlijk, want ik ging gewoon niet. En dus toen ik jaren dat wij beppen waren, Paak en Beppen, toen had ik hem voor maar even reserveerd. Dus ik ben er. Ik pasties is altijd op Mare, maar ik had de orenbandjes komen normaal wel altijd even te keuren. Want we krijgen altijd zoveel reacties van de mensen die ik voorbij kom en oudernek. Ik kom correct even uit Bergiem, maar dan ga ik even een rondje maken. Dat is altijd zo leuk. Bergiem, dat is... Het verzwarmingsstoel hier in Burg. En dan heb je helemaal Marewest. En daar werk ik zelf weg en dan, soms dan ging ik er eventjes in en dan maar we even een praatje en dan bewonderen ze de binnenwijn. Eventjes en dan komt even het oude weer om. Dus het is niet alleen nog even showen met Mare, maar het is ook showen met de Het is bennenwijn. echt een beetje showen met de binnenwijn en de reacties die ze krijgt. Het is echt heel leuk. Ja, absoluut. Het is een aardig iets om even te keuren. En zeker maar dit waar. Zintje erbij, een beetje wien. Ja, dat is heel leuk. En hij zelf ook het tekentje maken en het lekkertje beduurt. Ja, dat lekkertje is toevallig. Ja, ik hoorde waarschijnlijk ook die komt nog van mijn oudste dochter. En die wordt 33 jaar. En die had hem er voor het eerst opgehangen. Mijn orenzuske had hem van mijn makker. Dus die is dus nu 33 jaar. Dus we zijn wel wat van de oude jaren. Nou, je bent wel ik van de familie, hè, van tradities, nevens mij. Ja, ik kom uit een groot gezin van 16 bijen. Dus wat dat betreft had ik wel wat boven mij. Dus dan 16? krijg je dat toch gek mooi. Ja, 16 bijen. Dat is bijzonder. Ja, je te daar nog wel, ja. Dat heb je juist net zo vaak meer. Zoet zelf ik net kennen ook. Volle bij hij zelf Draaien. Vond ik wel genoeg. Ja, met de kleuk blauw. Maar we hadden geweldig gewoon. We hadden een prachtige jeugd gewoon. Het wie geweldig. Kon en beter. We hebben ze wel wat langer haren worden, mijn ouders. Ze zijn net zo oud worden, maar wat we gekregen hebben, dat weet ik goed. Dus ja, ik ben heel jong verstonden. Mijn mem die 60 en mijn hart 64. Dus ja, toen was ik zelf 22 en 23 jaar. Dus ze hadden hun eigen band net mooi maken. En ik denk dat we daarom hier zo dubbel van genieten ook. En dat je dit nou zelf wel mooi kennen. Maar goed, zij is leven. Dat kan ik me wel voorstellen. Ja, dus we genieten hier volop.